Non de Pie. Hij loerde de ziel van de Maastrichter Vastelavond recht in de ogen aan. De president van de Maastrichter Vastelavond heeft mij gevraagd of ik hier naartoe kan komen, want er is een wichtige commissie met betrekking tot de jeugdhooglustigheid van Groet Maastricht. Ga ik met, gaan we eens kijken wat er te zeggen is. Dat is de jeugdhooglustigheid van Groet Maastricht. Dat weet ik niet. Ja, weet die benkelijke hier touwkup. Want ja, zo is het, hè. Want gans Maastricht is aan het wachten. Jo, hier, kijk het zij. Ah, daar zit je. Wat zeg je aan het doen? Gaat Maastricht haar eerste jeugdhooglustigheid krijgen. Een manneke, een meisje of een kuppelke. Op deze oorkonde staat welke vereniging van Maastricht de eerste jeugdhooglustigheid mag uitroepen. En kijk eens, het kan een meisje zien of een manneke, dat zag de vrouw. Kijk, hij is de jeugdhooglustigheid kap. Kijk eens voor dit. Dat klinkt er nou. Adrie, hou eens vast, dank je. Maar, wie je zag, het kind ook een meisje zien. En kijk eens, wat een prachtige tiara. Magnifiek. En de jeugdhooglustigheid, die moet schwung brengen in de stad. En kijk eens, hij ziet de scepters. Maar dit is wie de echte scepter van de groetenhooglustigheid. Dit is gemaakt als kopie van de echte scepter van zijn hooghooglustigheid, de stadsprins van Groet Maastricht. En in tweevoud, nogmaals, omdat we de meisje en de jongske tegelijk kunnen zien. Ik snap het. Hij is ook van de ceremoniemeesterstek uit 1946 en nu met de jeugd op de kop. En hier in de geval spelen die hebben, motten voor onderweg. We hebben een opdracht. We hebben 44 minuten om te zoeken naar de vereniging. Dus drink een oranje leeg en aan de gang. 44 minuten. 44 minuten. Gezondheid. Ik zullen even kijken, want misschien staat er nog het bij. Ja, want dit is denk ik de oorkonde. Is dit een oorkonde? Dit is een oorkonde. Of is dat de oorkonde? Ja, dat is... Maar wat is dit? Kijk zo op hoor. Voor hebben hij? Ik zie nog het. Ja? Ja, ik zie nog het. Zolver? Ja, We gaan onderweg. we hebben nog 43 minuten. We zien onderweg. Wacht op mij! Ja, jongens. Links. Wat is er nu? Links, rechts? Ik weet het nog niet, hè. Ongelooflijk dit. Ik Doen de coördinaat. Ja, moeten we nog eens even kijken. Ja, hij is er weer al. Maar hoe zien we eigenlijk? Ja, als eerste met kapot. Adrie. Ja, we zitten hij richting hier. Hij is het. Hij is... Nee, hij is het niet. Hij is het niet. Nee? Zijn, Ja, maar die komen er naartoe. Adrie. Kijk, zijn, we zitten fout. We zitten Is dat fout. zo? ik Ja. dacht dat zich kakels lezen hadden. Nee. Och, die jeugd. We moeten gaan aan de andere kant. We weer verkeerd, Paul. Maar Adrie. Ja, we zitten verkeerd. Maar We jong. moeten de andere kant op de En stad hoe? hebben. Allee, dat... Ja, we zitten hier volgens mij goed in de buurt, jongens. Ja, we zijn goed bezig, maar hij is het Nee, niet. oeh, Hij daar is heb het ze, daar heb ze kade ondersteboven, Adrie. Zo. Ja, maar dat kan toch We niet? zijn goed. Man, dat is beige. We zitten op de goede weg. Ja, Loeren zag dat. Ja. Wat Loeren zag. Loeren zag dat. Kijk eens hij. Allemaal goed. Oh hij. Wat je staat? Moest ze loeren. Nee, we zitten in de belt. We zitten in de belt. We zitten goed. Maar jong, ik Nog moet een klein klappen. stuk kan we zien dan. Vastelavond vierend volk van Maastricht. Reurt het trommels en blaas op deze naam te toenen. Want nu gaat het gebeuren. En dat was heel goed, hè, jongens. We storen in de vergadering. Begon u gaat toekenen. Je hebt misschien gehuurd dat dit jaar het jaar is dat Maastricht een jeugdhooglustigheid gaat krijgen. En we zien op zoek gegaan naar de vereniging die dat het als eerste mag gaan doen. En dat zien geworden, ik kreeg een tromgroffel. Dat zien de kikkers uit Heugenwaard. Non de Pie is chic. Eindelijk de jeugdhooglustigheid van Groet Maastricht. We gaan er het chic van maken, maar ik bedenk me nu wel juist, hè. Het zou toch wel erg chic zien als ze ook de macht gingen holen, of niet? Zeker dan. Allee, kom. Kom, we gaan dat doen.